bench. Binnen onze installatie tonen wij een gezellige zithoek, waar we persoonlijk alle rust en alle stilte kan komen zitten om een beetje te lezen, om te genieten van het drankje, heel rustig. Maar zoals iedereen ook heeft gemerkt, is er binnen een ruimte nooit de perfecte stilte. Er zijn er altijd achtergrondgeluiden, geluiden als de verwarming in de lijn in de muur, zoek van elektriciteit in de muur. Dus eens je daar begint te letten, eerst valt het niet op, maar dan gaat je letten, dan kunnen ze irriteren en hoe meer die geluiden voorkomen, dit je misschien aan gewend geraken. En dat willen we aantonen in onze installatie, door dus die geluiden zo hard op te drijven dat het onmogelijk is om ze niet op te merken en dat mensen merken wat voor irritatie het kan veroorzaken bij een persoon. Zo scheppen wij een contrast tussen het gezellige en de stilte van de zithoek met de irritatie van achter.